Wij gaan een smoothie maken, natuurlijk ook een beetje herfstig, met de amandeldrank van Innocent. 100% natuurlijk, zonder toevoegingen. En de kleur die we gaan maken, die mag er ook zijn. En wat we ervoor gebruiken zijn de blauwe bessen, aardbeien, rode biet en de amandeldrank. Nou, en de dairy-free amandeldrank van Innocent. Dus we gaan aan de slag. Het mooie van deze plantaardige dranken van Innocent is dat ze slechts van enkele ingrediënten worden gemaakt. Het is water, zout en de noten. Ik schenk hem in. Ik maak hem af met tuinkers, want dan krijgt hij extra crunch. Door de verwerking van de vele amandelen in de amandeldrink van Innocent is hij lekker romig en daardoor goed te gebruiken in een smoothie. Wat een plaatje, hè? Ik zeg, okay. Proost.